gaan gewoon samen. Ik begin vorig jaar brak hij door met Koningliefde. Het album En Route is meer dan 20.000 keer verkocht. Dat is platina. En ik weet nog, vorige zomer stond ik op de Lokerse feesten. Maar dan in het publiek, niet op het podium, met de ondergaande zon. En dat was gewoon perfect om hem daar te zien. En ik dacht sowieso, volgend jaar bij ons, Q Beach House. En het is ons gelukt, want hij staat nu bij ons hier in Oostende. Johannes Vaas, a.k.a. Tourist MC. Hey. Welkom in onze studio. Dank u. Hoe is het met u? Goed. Ik ben blij dat ik in zo'n mooie studio mag aankomen na een helse rit van Antwerpen naar Oostende. Ja, je bent hier nog maar net aangekomen, hè? Ja. Parking gevonden, want we staan nu samen op de parking, hè. Het is waar, hè? Parking gevonden, ja. Hey, de voorbije dagen was er wel wat te doen over het dialect, maar dan ludiek. Op Cactus wilden mensen blijkbaar ondertitels, lazen we in een ludiek artikel. En ik zag in het VTM-nieuws gisteren dat ze in Leuven hoopten dat je ook eens wat Leuvens dialect zou zingen. Wat vind je daarvan? Ik heb, bizar. Ondertitels, waarom niet eigenlijk? Hè? Mij zou dat niet storen als er ondertitels worden geplaatst. Ik heb dat niet ik nodig, zie er toch niks van. Wij verstaan u. Ja. Hey, morgen suikerrock in Tiene. Het is precies een drukke zomer, hè? Veel Het valt redelijk goed mee. Zo. Ja, We doen enkele heel mooie affiches. Ja. En daar houden we het zo'n beetje bij. Zo, Noeter en Lokerse feesten. Ja, wel, voilà. Ja. Laundry Echt, Day ook nog. Ja, Laundry Day. En dan in Nederland, Lowlands, ook toch een van de bekendere uit Nederland. Super. Ja, kijk er naar uit, joh. Vind je dat leuk om zo heel wat optredens of treed je liever niet te veel naar buiten? Want het is toch ook zo best wel luistermuziek intiem, zo, om af en toe een concertje te hebben? Of mag je wel vaak? Nee, dat doen we sowieso concerten doorheen het jaar, clubshows dan. Ja. Maar bijvoorbeeld gisteren in Leuven was eigenlijk een vrij intieme setting, was 1500 man. Ja. Het zat dan wel heel goed vol, maar het podium en het publiek stond heel dicht op elkaar. Dus het lijkt wel een beetje op een concert of zo. Ja, en dan bijvoorbeeld het tegenovergestelde, nu al uitverkocht op het einde van het jaar, 12 november. Een hele Lotto-arena, die is nu al uitverkocht. Wat gaat dat zijn? Geen idee, maar iets dat we nog niet hebben meegemaakt of gezien, denk ik. Ik het toch Special niet, ik kan niet effects en spreken zo. over. Hè? Ineens zo plots show, kledingwissels. Nee, we gaan Danseressen. spectaculair. Nee, we gaan het beperkt houden. Oké. Hey, hoe is dat eigenlijk om zo intieme luistermuziek te brengen voor veel volk? Want er gaat hier straks op het strand echt veel volk staan mee dansen en zo. En mee zingen. Hè? Hoe is dat voor jou? Dat is de max, hè. Dat is plezant. Hè. Ja? Ik zeg het, we doen van die gigantische podia, maar ook van die intieme plekken. Beide zijn charme. Beide komen wel tot ons recht uiteindelijk. Ja. Okay. Straks hier op ons dak, op de boot, eigenlijk zo op het dek, want we hebben hier een studio in de vorm van een boot. En als het vloed is, komt het water dan tot... Ja, bijna. Het komt wel dichtbij, Bijna. hoor. Ja, tot Ja, op serieus? Een beetje wel. 80 meter of zo. Ik kan zo met die microfoon zo mijn hand in het water steken. Nee, net niet, denk ik. Vrees van niet. Nee, dat zal niet lukken. Nee, sorry. Hey, maar wat mogen we verwachten? Toeristshow, hè, zoals... nog nooit gezien. Want Ik we heb nog nooit op een gezien. strand opgetreden, dus Dat is voilà, echt- het gaat een unieke belevenis zijn. Bijvoorbeeld net kwam hier de vraag via de Q-app. Een vraag van Tom. Zou hij het niet zien zitten om Wij zijn geen ratten te willen zingen? Ik heb daar al zien rondlopen en Antwerp supporters. Misschien met een band nog even repeteren, wie weet. Ja, wij moesten ook van onze collega, Vincent Virus, die is ook grote Antwerp van, vragen aan u wat een Antwerp ging doen van het jaar. Goh, ik heb Voorspelling. eerlijk gezegd geen idee, hoor, maar laten we hopen dat we het eindelijk eens gaan waarmaken. Hè, en na 12 plus 1 jaar terug naar de eerste klasse kunnen gaan. Terug number one. Forever. Yes. Een sunsetconcert eigenlijk aan de horizon. Het gaat zo toepasselijk en de beelden gaan heel mooi zijn. Straks volledig te volgen vanaf 8 uur op qmusic.be en natuurlijk ook in de Q-app en op ons Telenet-kanaal 39. Johannes, Tourist MC, veel plezier. Thanks. Oké, we kijken er naar uit. Komt goed.